Sommige acteurs verdwijnen langzaam uit beeld. Niet omdat het publiek hen vergeten is, maar omdat hun personages zo diep in het collectief geheugen zich blijven zitten dat we bijna vergeten dat achter die bekende stem. Die en die vaste uitspraken in echt menschuldiging. Voor miljoenen Nederlanders was Hans Beijer jarenlang vooral één man. B100, de klongelige spion uit Bassie en Adriaan. De man met de lange regenjas, de merkwaardige antenne en dat eeuwige gevoel dat het noodlot precies hem mooist hebben. Maar op 6 augustus 2026 kwam eraan het echte verhaal van Hans Beijer in einde. De Amsterdamse acteur overleed op 78-jarige leeftijd. Het nieuws werd op 14 augustus publiek bekend nadat zijn overlidensadvertentie was verschenen. Nos bevestigde zijn overlijden en herinnerde hem als de acteur die voor een hele generatie onlosmakelijk verbonden was geraakt met B100. Plotseling krieg in zin die jarenlang voor gelach had gezorgd in heel aan der leiding. Ik heb ook altijd pech, ze moeten altijd mij hebben. Want achter die komische schurk zat een acteur die meer dan een halve uur met zijn vak bezig was. Hij stond in musicals. Hij speelde toneel. Hij verscheen in speelfilms, reclames en tientallen televisieproducties. Hij was te zien in programma's die samen bijna een geschiedenisboek van de Nederlandse televisie vormen. En toch bleef een rol hem achtervolgen. B100. Was dat een zegen? Of wordt het uiteindelijk ook een last? Wat gebeurde er achter de schermen toen de camera stopten? Waarom kwam er jaren later een juridisch conflict rond Bassie en Adriaan? Waarom bleef Hans Beijer daarna toch bereid om terug te kijken op die periode? En waarom maakt juist zijn overlijden duidelijk dat zijn verhaal veel groter was dan die in een stuntelende boef? Omdat de begrijpen, moeten we terug naar Amsterdam. Na een tijd waarin niemand kon vermijden dat een jongen die gefascineerd raakte door theater ooit een van de herkenbaarste slechteriken uit de Nederlandse kindertelevisie zou worden. Hans Beijer werd als Johan Beijer op 11 mei 1948 in Amsterdam geboren. Over zijn ouders, broers of zussen in het dagelijkse leven binnen het gezin is opvallend weinig betrouwbaar openbaar informatie bewaard gebleven. In tegenstelling tot veel hedendaagse bekende Nederlanders, maakte Beijer van zijn familiegeschiedenis nooit een essentieel onderdeel van zijn publieke identiteit. Dat gebrek aan details vertelt misschien op zichzelf al iets over de manier waarop hij later met bekendheid zou omgaan. Hans Beijer was zichtbaar wanneer het werk daarom vroeg, maar hij leek nooit de behoefte te hebben om ieder privé hoofdstuk aan het publiek prijs te geven. Wat wel bekend is dat zijn belangstelling voor het toneel al vroeg serieus genoeg werd om van acteren meer te maken dan een hobby. Volgens theaterkrant liet Beijer zich inspireren door Toon Hermans. Die fascinatie bracht hem uiteindelijk naar een professionele toneel- en kleinkunstopleiding in Amsterdam. In 1970 ronde hij zijn opleiding af. Dat is een belangrijk detail. Want de Hans Beijer die later generaties alleen zouden leren kennen als de man die door Bassie en Adriaan Voorter de slim af wordt geweest, begon niet als televisiecomiek. Hij werd gevormd door het podium, door repetities, door teksten onthouden, door timing, door leren luisteren naar tegenspelers, en vooral door iedere avond opnieuw in zaal ervan te overtuigen dat het personage dat daar stond echt bestond. Het Nederland waren Beijer. Opgroeid was bovendien in totaal, en der mediawereld dan die waren hij, within de licht beroemd zou worden. Er was nog geen social media industrie waarin acteurs zichzelf tegelijk moesten verkopen. Een acteur bouwde zijn loopbaanvak langzaam op, via opleiding, auditie, kleine rollen, gezelschappen en eindeloze repetities. Dat pas bij Beijer's latere carrière. Er kwam geen spectaculair doorbraak op 20-jarige leeftijd. Geen plotseling beroemd gezicht op alle voorpagina's. Zijn loopbaan werd opgebouwd. Rol voor rol, productie voor productie. Theaterkrant zou hem na zijn overlijden omschreven als iemand die zichzelf beschouwde als een allround acteur. Tussen het begin van de jaren 70 en 2011 werkte hij volgens het vakblad aan zeker 18 theaterproducties, vooral in musicals, blijspelen en comedies. Dat beeld staat voor van B100. Maar juist daarin ligt de sleutel tot zijn verhaal. Voordat Nederland de regenjas zag, voordat kinderen zijn stem gingen imiteren en voordat een uitspraak hem tientallen jaren zou blijven achtervolgen, had Hans Beijer al geleerd wat het beter kende om van acteren een beroep te maken. En dat beroep zou niet altijd gemakkelijk zijn. Na zijn afstuderen begon Hans Beijer aan een carrière waarin hij zich opvallend breed ontwikkelde. Hij speelde in grote musicaltitels als Hair, Godspell en The Rocky Horror Show. Daarnaast werkte hij in blijspellen, reviews en comedies, onder meer bij John Lanting's Theater van de Lach. Ook stond hij in producties onder regie van theatermakers als Frans Strugaerts en Jan Joris Lammers. Voor een acteur was dat waardevol scholing in de praktijk. Een musical vraagt iets anders dan een klucht. Een ernstig toneelstuk vraagt iets anders dan een televisiescène van enkele minuten. En een komische rol vraagt vooral een talent dat later essentieel zou blijken voor B100, timing. Beijer leerde hoge met een blik.
Een kleine pauze of een verkeerd getimed gebaar in zaal kunt laten lachen. Langzaam begon ook de camera hem te vinden. In 1980 verscheen hij in de bende van hiernast. Daarna volgden producties als Een kus van een Roes, in de schaduw van de overwinning, Op hoop van zegen en dossier verhulst. In 1988 was hij bovendien te zien in dikmaals bekende thriller Amsterdam. Het waren niet altijd hoofdrollen. Dat zou een terugkerend patroon in zijn carrière worden. Hans Beijer was vaak de acteur die binnenkwam, een personage onmiddellijk geloofwaardig maakte en vervolgens weer plaats maakte voor het grotere verhaal. Voor acteurs kan dat een ondankbare positie lijken. Het publiek kent soms het gezicht zonder de naam te kennen. Maar precies zulke acteurs vormen het fundament van televisie en film. Beijer kon een politieman zien, een boekhouder, een schooldirecteur, een ambtenaar, een chauffeur, een winkelier, een net hier. Het een moment hoorde hij thuis in een komedie, het volgende in een misdaadverhaal. Ook commercials behoorden tot zijn werk. Hij was te zien in reclamecampagnes voor uiteenlopende producten. Zijn vak bestond dus niet alleen uit prestigeprojecten, maar uit het volledige spectrum van het acteursbestaan. Daarin schuilt misschien de meest onderschatte kant van Hans Beijer. Hij was geen acteur die wachtte op een perfecte hoofdrol. Hij werkte, steeds opnieuw. En in de Nederlandse amusementswereld bouwde hij langzaam een reputatie op als iemand die average wel overal inzetbaar was. Aan het begin van de jaren 90 was hij daardoor al een ervaren professional. Hij had theater gedaan, film, televisie, musical, comedy, reclame, maar het grote publiek kende zijn naam nog niet overal. Toen kwam in 1992 een rol voorbij die op papier misschien slechts een nieuwe opdracht leek. Een buff, een spion, een man die werkte voor de baron. Zijn codenaam was B100. Hans Beijer kon toen onmogelijk weten dat juist dat personage hem zou overleven. In 1992 verscheen Hans Beijer als B100 in Bassie en Adriaan in de geheimzinnige opdracht. 2 jaar later keerde hij terug in Bassie en Adriaan in de reis vol verrassingen. Op papier was B100 een slechterik, maar gevaarlijk was hij vooral voor zichzelf. Hij werkte voor de baron en moest Bassie en Adriaan bespioneren, maar bijna alles wat hij probeerde ging mis. De makers gaven hem bovendien een uiterlijk dat onmogelijk te vergeten was. Een lange grijze regenjas, een verbogen communicatiesysteem, een antenne die uit zijn kleding omhoog kon komen. En natuurlijk die kenmerkende manier van melden bij zijn baas. Hallo baas, hier bij 100. Nos herinnerde bij zijn overlijden specifiek aan deze elementen van het personage. Maar het echte geheim van B100 zat niet in de jas. Het zat in Beijer's spel. Hij maakte van een misdadiger iemand om wie kinderen konden lachen. Zijn frustratie was groot. Zijn mislukkingen waren voorspelbaar en toch werkte de grap iedere keer opnieuw. En dan was er die zin. Ik heb ook altijd pech. Ze moeten altijd mich hebben. Het wordt meer dan dialoog. Het wordt een catchphrase. Decennia later hoefde iemand slechts een afbeelding van B100 te tonen en een groot deel van Nederland wist onmiddellijk welke zin erbij hoorde. Dat is een vorm van cultureel succes die moeilijk te plannen is. Toch zou het verkeerd zijn om te suggereren dat Beijer's carrière rond B100 ophield. Integendeel. In dezelfde periode verscheen hij in een indrukwekkend aantal bekende Nederlandse producties. Hij speelde onder meer in Flodder in Amerika, Oppassen, Het Zonnetje in Huis, Toen was Gelok heel gewoon, Flodder, Sam, Vrienden voor het leven, Vrouwenvleugel, Kiezen en Goede Tijden, Slechte Tijden, bij Goede Tijden, Slechte Tijden dook Beijer zelfs in verschillende rollen op. In 1999 nam hij tijdelijk het personage Govert Harmsen over toonacteur Wick Jongsma vanwege gezondheidsproblemen niet kon spelen. Dat zegt veel over het vertrouwen dat producenten in hem hadden. Een bestaande bij miljoenen kijkers bekend personage tijdelijk overnemen is geen eenvoudige opdracht. Je moet herkenbaar blijven zonder de oorspronkelijke acteur te kopiëren. Maar Beijer had tegen die tijd tientallen jaren ervaring. Voor kinderen was hij B100. Voor televisiemakers was hij vooral een vakman. En voor theaterliefhebbers was hij nog altijd de man die zijn wortels op het podium had. Later omschreef hij zichzelf niet als de icoon of beroemdheid. Hij gebruikte een veel eenvoudiger begrip, allround acteur. Misschien is dat wel de beste samenvatting van zijn hoek die dagen. Hans Beijer wordt nooit de klassieke hoofdrolspeler wiens naam groter op de poster stond dan de titel. Maar hij wordt iets anders. Een gezicht dat overal kon verschijnen. Een acteur die generaties Nederlanders ongemerkt tientallen keren zagen. En met B100 schiep hij uiteindelijk een personage dat niemand meer kon vergeten. Maar precies daar ontstond ook een probleem. Wanneer een personage te groot wordt, kan het de acteur erachter langzaam gaan overschaduwen. Er bestaat een vreemde paradox in het acteursvak. Ieder acteur droomt van een rol te spelen die het publiek nooit vergeet. Maar wanneer dat werkelijk gebeurt, ontstaat een nieuwe angst. Wat als het publiek alleen nog dat personage ziet? Bij Hans Beijer was die vraag alles behalve theoretisch. Een later terugblick artikel over zijn loopbaan beschreef hoe hij aanvankelijk bang was dat B100 zo sterk met zijn gezicht verbonden zou rekenen dat kijkers hem moeilijk in andere rollen zouden accepteren.
Die vries blik uit in de leek niet het einde van zijn carrière te betekenen. Na en naast B100 blief hij in uit lopende televisieproducties verschijnen. Toch blief het etiket bestaan. Wie Hans Beijer op straat herkende, zag vaak eerst B100. Niet de musical acteur with hair, niet de toneelspeler, niet de man die jarenlang comedies en kluchten speelde, niet de acteur with Amsterdam. B100. Voor een artiest is dat tegelijkertijd een enorm compliment en een beperking. De rol had hem nationaal herkenbaarheid gegeven, maar vereenvoudigde in carrière van tientallen jaren tot een regenjas in een beroemde zin. Het illustreert het wezenlijks over Rome. Het publiek bepaalt uiteindelijk zelf welk stukje van je werk het bewaart. Je kunt 100 rollen spelen, maar misschien is er een personage dat generaties later nog steeds wordt geciteerd. Daarnaast kent het leven van een karakteracteur minder glamour dan het publiek soms vermoedt. Beijer werkte gedurende zijn carrière in veel middelgrote en kleinere rollen. Theaterkrant beschreef in loopbaan die zich bewoog tussen musicals, toneel, film, televisie, commercials en later zelfs regie van amateurtheater. Dat is geen carrière gebouwd op roodlopers. Het is een carrière gebouwd op blijven werken, op beschikbaar zijn, op jezelf opnieuw uitvinden, op accepteren dat de ene man miljoenen mensen je gezicht zien en dat de volgende productie misschien slechts enkele scènes telt. En uiteindelijk kwam er nog een andere prijs van het succes van Bassie en Adriaan naar boven. Geld, afspraken, rechten, vergodingen. Wat voor het publiek een wereld van nostalgie en jeugdherinneringen was, bleek achter de schermen ook gewoon in zakelijke producten waren acteurs vonden dat financiële afspraken niet altijd correct waren afgehandeld. Dat conflict zou Hans Beijer opnieuw verbinden met B100, maar deze keer was er weinig om te lachen. Bij veel bekende Nederlanders is het mogelijk hun liefdesleven bijna jaar voor jaar te reconstrueren. Wie trouwt met wie? Wie kreeg kinderen? Waar woonde het gezin? Welke relatie liefstok? Bij Hans Beijer is dat anders. Betrouwbaar openbare bronnen over zijn partner, eventueel kinderen en zijn gezinsleven zijn bijzonder schaars. Ook de grote berichten die na zijn overlijden verschenen, concentreerden zich vrijwel volledig op zijn werk en zijn betekenis als acteur. Dat betekent niet dat er achter de schermen geen rijk persoonlijk leven bestond. Het betekent eenvoudigweg dat we daar niet over moeten fantaseren. Juist bij een acteur die zoveel jaren zichtbaar was, is die grens belangrijk. Hans Beijer gaf zijn personages aan het publiek. Niet noodzakelijk zijn hele privé bestaan. Na zijn overlijden wordt bekend dat er een besloten kring afscheid van hem was genomen. Daarmee bleef zelfs zijn laatste afscheid grotendeels buiten het publieke toneel. Het past opvallend goed bij het beeld dat uit zijn carrière naar voren komt. Hij wordt beroemd zonder van beroemdheid zijn hoofdberoep te maken. Er waren geen eindeloze reality-series rond zijn huis. Geen publiek uitgewaschen relatie broken. Geen constante stroom persoonlijke onthullingen. Wat Nederland van hem kreeg, was voornamelijk zijn werk. Misschien maakt dat zijn verhaal vandaag zelfs aangrijpende. Want wanneer een bekende persoon overlijdt, ontstaat vaak de verleiding om ieder stil moment in te voelen. Was hij eenzaam? Was hij gelukkig? Had hij spijt? Wie stond aan zijn bed? Maar voor dergelijke antwoorden bestaat in het geval van Beijer geen solide openbare basis. En soms is journalistieke eerlijkheid juist erkennen dat we iets niet weten. Wat we wel weten is hoe collega's hem na zijn overlijden herinnerden. Via de officiële kanalen van Bassie en Adriaan werd Hans beschreven als een gezellige collega, een goede acteur en vooral een vision mens. Nos nam die reactie op in zijn berichtgeving over zijn dood. Die woorden zijn misschien waardevoller dan allerlei onbevestigde verhalen over zijn privéleven. Want ze vertellen iets over de indruk die iemand achterlaat wanneer de camera niet draait. Niet de beruimde B100, niet de televisielegende, maar een collega, een acteur, een mens. En precies die menselijke verhoudingen zouden op een bepaald moment zwaar onder druk komen te staan. Het conflict dat de nostalgie een andere kant gaf. Voor het publiek lijkt Bassie en Adriaan een bijna zorgeloze herinnering. Avonturen, liedjes, grappen, de baron, handig Harry, B100 die opnieuw pitch heeft. Maar jaren na de oorspronkelijke uitzendingen bleek dat er achter die geliefde programma's ook spanningen bestonden over betellingen. Hans Beijer behoorde tot de acteurs die betrokken raakten bij het langdurige conflict met Bas en Ad van Toor over financiële vergodingen rond de series. Nos verwijst bij Beijers overlijden expliciet na deze juridische strijd. De kwestie was complex en speelde gedurende meerdere jaren. Het draaide onder andere om de vraag welke vergodingen acteurs nog moesten ontvangen voor bepaalde producties en hergebruik van materiaal. In eerdere procedures werden niet alle eisen toegewezen. Later oordeelde de rechtbank in een breder zaak dat de Van Toor broers een totaal schadevergoding aan verschillende tegenspelers moesten bettelen. Voor fans was het confronterend. De vrolijke wereldwijd hun jeugd bleek ook contracten, gelden juridische meningsverschillen te bevatten. Maar dat maakt het verhaal niet noodzakelijk lelijker. Het maakt het menselijker. Acteurs zijn werknemers. Televisie is behalve kunst ook een bedrijf. In nostalgische waarde verandert niets aan de vraag of iemand vindt dat hij eerlijk voor zijn werk is beloond. Voor Beijer moet de situatie bovendien een merkwaardige tegenstelling hebben opgeleverd. De rol die hem zoveel liefde van kijkers had gebracht,
was tegelijkertijd verbonden geraakt met een conflict, met de mensen achter diezelfde productie. Toch gebeurde later iets dat belangrijk is voor hoe we naar dat conflict moeten kijken. Hans Beijer keerde zijn verleden niet volledig de rug toe. Toen in de documentaire een chat aan herinneringen over Bassie en Adrian werd gemaakt, werkte hij eraan mee. Avrootros en NPO vermelden hem expliciet als een van de geïnterviewden die in het project terugblikten op de rijke geschiedenis van het programma. Begin Januari 2024 sprak hij bovendien op NPO Radio 5 over die documentaire. Dat is veelzeggend. Het betekent niet automatisch dat ieder uit conflict verdwenen was. Het betekent evenmin dat alle partijen plotseling overal hetzelfde overdachten. Maar het laat wel zien dat Hans Beijer zijn jaren als bijzondere niet reduceerde tot bitterheid. Hij kon terugkijken. Hij kon vertellen. Hij kon erkennen dat het personage een enorme plaats in de Nederlandse televisiegeschiedenis had gekregen. Soms is dat misschien de volwassen vorm van verzoening. Niet doen alsof er nooit iets is gebeurd. Maar toestaan dat een pijnlijke periode naast mooie herinneringen mag bestaan. En wanneer je weet dat Hans Beijer nog geen 3 jaar na die documentaire zou overlijden, krijgt die terugblik achteraf een extra emotioneel betekenis. Het worden van de laatste momenten waarop Nederland B100 niet als archiefbeeld zag, maar Hans Beijer zelf hoorde vertellen over het verleden. Na de jaren waarin B100 op televisie een vaste plek in Nederlandse huiskamers had, verdween Hans Beijer niet plotseling. Hij bleef werken. In 2001 was hij onder meer te zien in Shit Mij maar lek. Daarna volgden rollen in producties als Westenwind, Kink in de kabel en andere projecten. Zijn theaterloopbaan liep volgens Theaterkrant door tot 2011, toen hij voor het laatst regulier op de planken stond in Langzaal D11 van het Echt Rotterdams Theater onder regie van Gerard Cox. Zelfs na zijn pensionering bleef het toneel niet volledig uit zijn leven verdwijnen. Theaterkrant meldt dat hij zonder meer actief bleef bij theatrale moordijners en zich ook bezighield met het regisseren van amateurtheater. Dat detail is misschien klein, maar betekenisvol. Want het suggereert dat acteren voor Beijer niet alleen een middel was om beroemd te worden. Als bekendheid zijn voornaamste doel was geweest, had hij na de grote televisiejaren gemakkelijk kunnen verdwijnen zodra de camera's minder vaak belden. Maar hij bleef verbonden met het vak, en soms kwam hij onverwacht opnieuw voorbij. In 2021 verscheen hij in de regels van Floor. In 2022 speelde hij een burgemeester in tweedehands en was hij als Wouter van Ballen te zien in het Sinterklaasjournaal. Voor kijkers die hem herkenden, werkte zo'n verschijning bijna als een tijdmachine. Daar was hij weer. Die stem, dat gezicht. Een stukje Nederlandse televisiegeschiedenis dat ineens opnieuw door het beeld liep. En in 2024 kwam opnieuw de geschiedenis van Bassie en Adrian naar voren met de documentaire een chat aan herinneringen. Hans Beijer werkte eraan mee en sprak rond de uitzending ook op NPO Radio 5 over het project. Daarmee was de cirkel bijna rond. Een man die uit bang kon zich door een personage te worden opgesloten, kon op latere leeftijd erkennen dat juist dat personage hem een plaats had gegeven in de jeugdherinneringen van honderdduizenden mensen. Toen kwam augustus 2026. Het publiek wist aanvankelijk niets. Op 6 augustus overleed Hans Beijer. Pas later werd het nieuws breed bekend. Over de precieze medische doodsoorzaak is geen betrouwbare publieke mededeling gedaan. Theater.nl meldde na zijn overlijden expliciet dat niet bekend was waaraan hij was overleden. Het zou daarom onjuist zich in een specifieke ziekte als oorzaak te presenteren zonder bevestiging van familie of andere betrouwbare bronnen. Het afscheid vond in besloten kring plaats. Geen groot publiek spektakel. Geen laatste televisieshow. Geen theatrale finale. Gewoon het einde van een mensenleven. En toen in Nederland het nieuws hoorde, kwamen de oude woorden vanzelf weer boven. B100. Patch. De antenne. De baron. Voor even waren volwassenen weer kinderen. Wanneer een acteur overliet, wordt zijn carrière vaak teruggebracht tot een lijst titels. Hans Beijer speelde in Amsterdam. Hij zat in Flodder. Hij speelde in goede tijden, slechte tijden. Hij stond in musicals. Hij maakte theater. Hij was B100. Allemaal waar. Maar een lijst vertelt niet waarom iemand wordt gemist. Hans Beijer's betekenis zit misschien vooral in het soort acteur dat hij vertegenwoordigde. Niet de onaantastbare superster. Niet de beroemdheid die voortdurend over zichzelf sprak. Maar de vakman die tientallen jaren door het Nederlandse culturele landschap bewogen steeds opnieuw een nieuwe gedaante aannam. Theaterkrant beschreef hoe hij zichzelf een allround acteur noemde. Zijn loopbaan onderstond die omschrijving. Musical, toneel, comedy, film, televisiedrama, kindertelevisie, commercials en regiewerk kwamen allemaal voorbij. Dat maakt zijn nalatenschap breder dan B100. Maar tegelijkertijd moeten we B100 ook niet kleiner maken dan hij was. Een personage voor kinderen kan cultureel net zo krachtig zijn als een grote dramatische hoofdrol. Kinderen kijken anders. Ze onthouden stemmen, gezichten, zinnen, gebaren. En wanneer ze volwassen worden, dragen ze die herinneringen mee. Daarom kan het overlijden van een acteur die je nooit persoonlijk hebt ontmoet toch onverwacht hard aankomen. Je roept niet alleen om die persoon.
Je roet soms een beetje om je eigen verleden. Om de woonkamer waarin je als kind televisie keek. Om een ouder die naast je zat. Om een broer of zus met wie je dezelfde aflevering zag. Om een tijd waarin B100's grootste probleem was dat alles opnieuw misging. Dat verklaart misschien waarom het nieuws over Hans Beijer zoveel nostalgische reacties opriep. Het personage was grappig, maar de herinnering eraan is groter geworden dan de grap. Zelfs het conflict rond de bettelingen verandert daar weinig aan. Integendeel. Het laat zien dat achter een geliefd televisieprogramma mensen werkten met rechten, teleurstellingen en verschillende belangen. En het feit dat Beijer later toch mee werkte aan een chat aan herinneringen maakt zijn verhouding tot dat verleden juist interessanter. Hij hoefde niet te doen alsof alles perfect was geweest om te erkennen dat er ook iets bijzonders was gemaakt. Dat is wellicht de volwassen manier waarop we naar nostalgie zouden moeten kijken. Niet alles uit het verleden romantiseren, maar ook niet vergeten waarom het ons zo raakte. En Hans Beijer? Hij gaf Nederland een personage dat altijd verloor. Maar als acteur behaalde hij iets waar veel artiesten hun hele leven naar zoeken. Had je woord onthouden. Er zit een vreemde ironie in het verhaal van Hans Beijer. B100 had altijd die patch. Alles liep fout. Hij arriveerde te laat. Hij werd ontdekt. Hij verloor zijn doelwit. De baron werd kwaad. En iedere nieuwe ramp leidde opnieuw tot dezelfde klaagzang. Het publiek lachte. Hans Beijer was precies hoe hij die mislukking grappig moest maken. Maar het echte leven kent geen volgende aflevering waarin iedereen na de aftiteling weer opstaat. Op 6 augustus 2026 eindigde het verhaal van Hans Beijer op 78-jarige leeftijd. Een week later hoorde het grote publiek dat de acteur achter B100 er niet meer was. Misschien is het verleidelijk om zijn dood groter, dramatischer of geheimzinniger te maken dan hij is. Om te zoeken naar een verborgen ziekte, een laatste tragedie, een groot geheim. Maar daar is geen noodzaak voor. Het echte verhaal is al aangrijpend genoeg. Een jongen uit Amsterdam raakte gefascineerd door theater. Hij volgde een professionele opleiding. Hij stond in musicals. Hij speelde comedies. Hij werkte jarenlang op het toneel. Hij dook op in talloze films en televisieseries. Toen trok hij op een dag een lange regenjas aan. Speelde een onhandige boef en veranderde zonder. Het waarschijnlijk volledig te beseffen in een stukje Nederlandse televisiegeschiedenis. Er kwamen successen. Er kwam herkenning. Er kwamen ook zakelijke spanningen en juridische conflicten. Maar uiteindelijk kwam er eveneens ruimte om terug te kijken. In 2024 sprak Hans Beijer nog over een chat aan herinneringen. De documentaire die precies deed wat de titel beloofde, herinneringen bewaren. Misschien is dat uiteindelijk de mooiste manier om zijn leven te bekijken. Niet als het tragische verhaal van een man die slechts bekend stond als B100, maar als het lange verhaal van een acteur, die tientallen jaren bleef. Werken en die toevallig een personage creëerde dat veel groter wordt dan hij het had kunnen voorspellen. Vandaag klinkt die beroemde zin anders. Ik heb ook altijd pech. Ze moeten altijd mich hebben. We glimlachen misschien nog steeds, maar nu zit er iets achter dat de vreugde niet zat. Verdriet. Want we weten dat de man die de woorden uitsprak er niet meer is. De regenjas blijft bestaan op oude beelden. De antenne zal opnieuw omhoog wanneer iemand een aflevering terugkijkt. De baron zal opnieuw bellen. B100 zal opnieuw achter Bassie en Adriaan aangaan. En opnieuw zal alles mislukken. Alleen Hans Beijer zelf komt niet meer terug. Misschien is dat de merkwaardige troost van televisie. Een mens kan verdwijnen. Maar een druk op de knop kan zijn stem opnieuw door de kamer laten klinken. En ergens zit dan opnieuw een kinder lachen om B100. Zonder te weten hoeveel theater. Vakmanschap. Doorzettingsvermogen en levensjaren achter die ene komische boven verborgen zitten. Hans Beijer werd 78 jaar. Zijn leven eindigde in 2026. Maar zolang B100 nog wordt bekeken, is zijn laatste scene misschien nog lang niet gespeeld. Het verhaal van Hans Beijer laat zien dat waar bekendheid niet alleen wordt bepaald door hoofdrollen, prijzen of grote woorden, maar vooral door wat iemand achterlaat in het geheugen van het publiek. Voor velen zal hij altijd B100 blijven, de stuntelende boef die met zijn patchen onvergetelijke uitspraken miljoenen kijkers leert lachen. Maar achter dat personage stond een veelzijdige acteur die tientallen jaren met toewijding zijn vak bleef uitweffenen. Nu Hans Beijer er niet meer is, krijgen die oude beelden ineens een en der betekenis. Ze brengen niet alleen humor en nostalgie terug, maar herinneren ons er ook aan hoe snel de tijd voorbij gaat en hoeveel mensen met onze dood langzaam verdwijnen. Wat is jouw mooiste herinnering aan Hans Beijer? Herinner je B100 nog met Bassie en Adriaan of heb je hem juist in een en der film, serie of theaterproductie gezien? Laat jouw herinnering hieronder achter in de reacties. Als je meer verhalen wilt zien over bekende Nederlandse artiesten, acteurs en televisiepersoonlijkheden van vroeger en nu, abonneer je dan op ons kanaal. Geef deze video een duimpje omhoog en zet de meldingen aan. Zo mist je geen enkel nieuw verhaal. Bedankt voor het kijken en rust zacht, Hans Beijer.